In deze aflevering gaan we werken met kabeljauw. We gaan hem bereiden op een papillotwijze. We hebben hier voor nodig aluminiumfolie, want dit gerecht is ook wat dat betreft mooi te bereiden op de barbecue. We hebben allerlei producten van de Plus bij elkaar gebracht om er een heel mooi gerecht van te maken. Voor het gerecht op smaak te brengen pakken we eerst mager gerookt spek. Natuurlijk, als je vegetarisch bent, kun je het beste weglaten. We gebruiken dit om de zoute en de gerookte smaak van het vlees in de vis te laten trekken. Hierop hebben we mooi, in dit geval, roerbakgroenten van de Plus. Die strooien we hier even overheen. Ze zijn al voorgesneden en gewassen. Mooi wat toge. Daarop gaat van Verstegen wat mooie kruiden van vis. Kabeljauw is in deze tijd van het jaar mooi te verkrijgen. Maakt u dit gerecht in het najaar of in januari, dan is de skrei een mooi alternatief voor deze vis. Bovenop de kabeljauw snijden we heel fijn wat verse knoflook, wat buiten de geur en smaak ook wat dat betreft cholesterol verlagend is. Het volgende seizoensproduct wat we gebruiken is venkel. Venkel heeft als eigenschap dat het mooi licht naar anijs smaakt en past voortreffelijk bij vis. Ook dit gaat bovenop de vis. We pakken het geheel in en au papillot is een mooie naam, de vlinder in het Frans vertaald. Het is eigenlijk een gerecht wat ontstaat in een soort cocon, net zoals de vlinder. We doen alle ingrediënten in het gerecht, in de folie. Als we het dichtvouwen straks uit de oven komt, maken we het open en alle geuren en smaken komen dan allemaal tot uiting in dit gerecht. Vandaar papillot de vlinder. We gaan verder met het gerecht. We gaan beginnen met, in dit geval, de scampi. We pellen hem. Als we de scampi's gepeld hebben, halen we het darmkanaal er nog even uit. Dat doen we door middel met iets te drukken op het lijfje van het kanaal en goed even te kijken. Dus vervolgens doen we dat bij die andere ook. Je ziet hier het donkere darmkanaal heel even eruit halen. We nemen wat rozemarijn, een mooie heester die het hele jaar te verkrijgen is en we drukken scampi er doorheen. We leggen het geheel bovenop het pakketje en we maken het af met in dit geval zeezoutboter. De boter die we gebruiken is met zeezout gezouten. Een stuk gezonder als onze zout die we normaal gebruiken met jodium. Een van de redenen om dit gerecht zo te bereiden is aan de ene kant dat je het dus 's morgens al kunt bereiden als je het vanavond zeg maar, op de barbecue zou doen. Het tweede aspect wat dit gerecht zo bijzonder maakt is dat in wezen alle vitamine en alle smaakstoffen in het geheel tot elkaar komen. Vandaar ook een beetje boter, dat het geheel wat smeuigheid meer geeft. Ik zal nu laten zien het dichtvouwen van de folie. Belangrijk is natuurlijk dat je gedurende dit proces de folie niet beschadigt. Dit is verder niet moeilijk, maar je zult dadelijk zien dat als het gerecht uit de oven komt, ontzettend leuk uitziet, dat het helemaal bol staat van het vocht waarin de kabeljauw gegaard is. En er zijn natuurlijk met dit gerecht allerlei soorten varianten. Je kunt het ook inderdaad alleen met garnalen doen. Je kunt het met zalm doen. Je kunt er ook andere groenten in doen. Dat maakt eigenlijk voor dit soort gerecht niks uit. Als het maar
producten zijn die snel gaar zijn. De oven hebben we voorverwarmd op 200 graden. En dan gaat dit pakketje plus minus 13 minuten in. Lekker om te serveren bij dit gerecht is korenlanderbrood. Het is een rustiek brood met een beetje spekachtige korst. We snijden hier diagonaal een paar stukken van. Een zeer voedzaam brood, zodat hij met wat decem is bereid. Voor de bereiding van dit brood gebruiken we een extra virgin olijfolie. Met een staafmixer wordt het gepureerd met verse basilicum. Mooi de topjes. Als het gepureerd is, is het makkelijk te verwerken en met een kwastje te bestrijken op de brood. Dit mag best een beetje ruim, want dat het er een beetje doorheen zakt. Als je thuis een mooie grillpan hebt, kun je het natuurlijk mooi grillen, maar je kunt het natuurlijk ook op de barbecue. In dit geval, hier binnen, maken we gebruik van een grillpan die we even van tevoren even aanzetten als het een beetje warm is. Je kunt het lichtjes aandrukken zodat je een mooi relief krijgt op het brood. De reden dat ik het maar aan één kant bak is vanwege het feit dat het anders te krokant zou zijn. Ik wil namelijk toch ook een beetje de smaak van de korenlanderbrood wil ik een beetje overhouden. De papillot is helemaal mooi bol gaan staan. Dat komt natuurlijk door het gaar worden van het product, dus het vocht, daar gaart hij nou in. Als we nou gaan bekijken, schuiven we hem over op het bord. En zoals de Fransen zeggen, de vlinder gaat zich nou ontvouwen. En de geuren en de smaak van het gerecht komt nou tot uiting. Als laatste wat we bij het gerecht doen, is het serveren van de toast. En zo is onze kabeljauw au papillot bereid, zowel in de oven als op de barbecue. Zeg Guido, welke wijn zullen we bij dit gerecht drinken? Nou Jan, ik heb gekozen voor de Esser uit Californië, de Sauvignon Blanc. Het is een lekker frisse wijn met tinten van meloen en citrus, wat heel erg goed past bij die venkel. Mocht je nou geen wijn lusten, dan kun je eventueel ook een wit biertje van Erdinger drinken. Nou Jan, volgens mij zijn we klaar om het uit te gaan serveren. Prima, gaan we doen. Ja.